Zelfvertrouwen heeft met meer te maken dan met jezelf goed voelen. Het heeft ook te maken met goed over jezelf denken. Het woord zegt het al, vertrouwen in jezelf. Hoeveel zelfvertrouwen je hebt, dat staat niet vast. Als je kijkt naar de babytijd, een baby is tevreden met zichzelf. Hij denkt nog niet na over zichzelf. Hij is zoals hij is. Als je kijkt naar de schooltijd, daar kan het zelfvertrouwen van een kind verdwijnen. Dat gebeurt vaak bij kinderen die moeite hebben met leren. En dat kan op twee manieren gebeuren. De ene manier is dat je zelf merkt dat je iets niet kan of moeite hebt met leren. En de andere manier is dat andere mensen tegen je zeggen dat je iets niet kan. Als je kijkt naar de volwassenheid, een kind met weinig zelfvertrouwen kan een volwassene worden met weinig zelfvertrouwen. Dan denk je bijvoorbeeld, ik kan niks, ik ben niks waard. Zelfvertrouwen staat niet vast. Het kan minder worden, maar het kan ook meer worden. Om je zelfvertrouwen op te bouwen, kun je denken aan dingen die je goed doet en waar je goed in bent. Dan kun je bijvoorbeeld denken, hé, dat heb ik goed gedaan. Of daar ben ik goed in.